Zo, goedemiddag. Bon dia. Good morning for all the people listening in St. Martin, in Anna Corso en de mensen hier in de zaal. Goedemiddag en welkom bij deze persconferentie over de onderlinge regeling die zojuist getekend is door de 3 minister-presidenten en de staatssecretaris hier. Mijn naam is Karien Fraai en ik ga proberen deze bijeenkomst in goede banen te leiden. Wordt heel spannend, want we zitten zowel hier in de zaal, maar ook online kijken er een heleboel mensen mee via YouTube. Dus we gaan het vandaag even anders doen dan normaal. De mensen die hier in de zaal zitten, die kunnen hun vragen, en dan heb ik het over de pers, kan die natuurlijk gewoon plenair stellen. En dan ga ik u straks het woord geven en kunt u de vraag stellen. Voor de mensen online geldt dat ze de vragen via WhatsApp naar mij gaan doorsturen. En die ga ik dan dus straks voorlezen. Ik moet dus af en toe op mijn telefoon kijken. Niet omdat ik onbeleefd ben, maar omdat ik natuurlijk de vragen goed binnen wil halen. Ik ga ook proberen om de vragen goed te filteren. Dus een beetje geduld, zodat we ook iedereen aan het woord kunnen laten. Even wat we zo dadelijk gaan doen. We starten zo met een kort statement door mevrouw Van Huffelen, de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. En vervolgens krijgen de 3 minister-presidenten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten en eindigend nog even met mevrouw Van Huffelen het woord. Nou, ik zou zeggen, laten we van start gaan. Dankjewel, Karien. En bon dia, good morning. En natuurlijk goedemiddag en welkom hier. En in de eerste plaats zou ik graag willen beginnen met mevrouw Wever-Kroes, de minister-president van Aruba, de heer Pisas, minister-president van Curaçao, en mevrouw Silveria Jacobs, minister-president van Sint Maarten. En alle teams die heel hard gewerkt hebben in de afgelopen tijd, danken voor de goede samenwerking in die periode. En goed om ook voor u te weten dat er nog 2 andere ministers aanwezig zijn hier vandaag. Dat is mevrouw Maduro, die verantwoordelijk is voor financiën op Aruba. En mevrouw Larmonie, onder andere verantwoordelijk voor sociale zaken op Curaçao. Ook fijn dat u er bent. Dankzij de open en constructieve houding van iedereen hier aanwezig hebben wij vandaag een regeling kunnen ondertekenen. Die kan rekenen op draagvlak bij alle 4 de regeringen. En dat is een mooi resultaat waar we als Koninkrijk ook heel trots op mogen zijn. Niet alleen maar voor de regeringen, maar vooral voor de inwoners van het Koninkrijk. Voor ik kort inga op deze onderlinge regeling met de titel Samenwerken aan hervormingen, wil ik graag namens mijn collega's hier aanwezig kort terugblikken over waar we vandaan komen, om vooral ook het belang van vandaag nog verder te onderstrepen. De coronapandemie die in 2020 uitbrak, raakte het hele Koninkrijk hard. Maar de Caribische delen misschien wel het allermeest. Want door de afhankelijkheid van toerisme dreigden veel inwoners hun baan en daarmee hun inkomen kwijt te raken. De economische klap was voor de overheden op Aruba, Curaçao en Sint Maarten te groot om zelf te kunnen opvangen. En daarom sprong Nederland bij met noodhulp en met liquiditeitsleningen. Op deze manier konden Aruba, Curaçao en Sint Maarten aan hun financiële verplichtingen blijven voldoen en waren ze ook in staat om het lokale bedrijfsleven te helpen met steunmaatregelen. De pandemie, die natuurlijk ook verschrikkelijke gevolgen had voor mensen persoonlijk, legde ook een structureel probleem bloot. De kwetsbaarheid van de economieën van de Caribische landen voor externe schokken. En dat is niet onlogisch, omdat veel van de landen economisch gezien draaien op toerisme en ook klein zijn. De weerbaarheid van de economieën moet worden versterkt. En dat is vooral zodat we bij een volgende klap de inwoners, of de gevolgen voor de inwoners van het Caribisch deel van ons Koninkrijk, minder groot zullen zijn. Zowel Curaçao, Aruba en Sint Maarten, maar ook Nederland deelden de mening dat in de publieke sector van de eilanden hervormingen nodig waren. Zowel financiële, economische als sociale, maar ook hervormingen in het onderwijs, de zorg, het belastingstelsel en de rechtsstaat. Eind 2020 is met ieder van de Caribische landen overeenstemming bereikt over een pakket aan maatregelen die noodzakelijk was om die weerbaarheid te versterken. Die pakketten noemen we ook wel de landspakketten. De landen voeren al deze pakketten, de hervormingen, zelf uit. En Nederland ondersteunt met de tijdelijke werkorganisatie TWO. De rol die deze tijdelijke werkorganisatie zou vervullen als voorloper van een zelfstandig bestuursorgaan was toen de opzet. Het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, ook wel COHO genoemd.
Het idee was dat er een consensusrijkswet zou komen met de COHO als toezichts- en hulporgaan. Maar nadat de 4 landen consensus hadden bereikt over de inhoud hiervan, is die Rijkswet in 2021 ingediend bij de parlementen, zowel de staten van de 3 eilanden als de Tweede Kamer. En met name ook de staten van de landen reageerden daar zeer kritisch op. De regeringen constateerden dat er eigenlijk op Aruba, Curaçao en Sint Maarten onvoldoende draagvlak was voor dit wetsvoorstel. Omdat de consensus tussen de 4 landen vereist is om een consensusrijkswet te maken, was het niet meer haalbaar om deze wet te laten doorgaan en moest worden gezocht naar een alternatief. Aruba, Curaçao en Sint Maarten hebben vervolgens het initiatief genomen in de loop van vorig jaar, in juni vorig jaar, om te komen tot een onderlinge regeling. Een regeling die voortborduurt op de constructieve samenwerking die in de afgelopen 2 jaar tot stand is gekomen tussen onze landen. Met deze onderlinge regeling die we vandaag tekenen, samenwerken aan hervormingen, wordt voortgebouwd op die samenwerking. De regeling is vooral gebaseerd op gelijkwaardigheid, gemeenschappelijkheid en eigenaarschap. En niet minder belangrijk, het is een samenwerking die gebaseerd is op wederzijds commitment. De regeringen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten committeren zich voor 4 jaar aan de uitvoering van hervormingen te werken. Nederland verbindt zich op haar beurt aan het bieden van de nodige ondersteuning daarbij. En dat gebeurt door het ter beschikking stellen van uitvoeringscapaciteit en financiële middelen. En dat is goed nieuws voor het hele Koninkrijk en zeker ook voor de inwoners van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Want wij zijn er alle van overtuigd dat deze hervormingen zullen bijdragen aan sterkere en weerbaardere samenlevingen. Dank u wel. Mevrouw Wever-Groes, mag ik u het woord geven? Dank u wel. Allereerst wens ik stil te staan bij het treinongeluk vanochtend bij Voorschoten. Onze gedachten gaan uit naar de slachtoffers en de betrokkenen. Bon dia. Met veel genoegen sta ik hier voor jullie vandaag. Met gevoelens van vreugde, opluchting, ook eigenaarschap en met een enorm verantwoordelijkheidsbesef. Want wat we vandaag hebben ondertekend is de formalisering van de werkwijze die we de afgelopen bijna 3 jaar hebben toegepast. Want in Aruba werken we al bijna 3 jaar aan de uitvoering van de landspakketten. Maar wat we vandaag hebben bereikt is meer dan het wel of niet voortzetten van de COHO. Het gaat verder. Wij als landen, Aruba, Curaçao, Nederland en Sint Maarten, wij hebben aangetoond dat het mogelijk is om in zeer moeilijke en onzekere tijden het gesprek met elkaar te voeren en elkaar te vinden. Wij hebben aangetoond dat elkaar de ruimte geven en naar elkaar luisteren tot succes leidt. En dat het respecteren van onze volksvertegenwoordigers cruciaal is voor onze rechtsstaat. Hoe anders was het gevoel bijna 3 jaar geleden, toen ik voor dezelfde tafel stond, min of meer. Toen leek het alsof de wereld ondersteboven was. En ja, Aruba was heel hard geraakt door de pandemie. Niet alleen uit socio-economisch perspectief, maar ook in koninkrijksverband. De pandemie heeft laten zien dat we in elkaar moeten blijven investeren, elkaar moeten blijven zien en zien zitten. En het is natuurlijk geen makkelijke opgave. We worden vaak ingehaald door onze dagelijkse realiteiten. En gek is dat niet als je beseft dat veel mensen elke dag worstelen om vooruit te komen. Maar het is nu aan ons om vanuit onze eigen verantwoordelijkheid, vanuit onze eigen democratie, ons land te hervormen. En dat is waaraan de regering van Aruba zich committeert. Met je toestemming wil ik even overgaan naar het papiermens. Natuurlijk. Na intera comunidade de Aruba, me te desejar awe de bisa danki. Danki para a dedicação e para o trabalho incansável. Passou den tempo na inseguro, nos a sa de surpassar nos diferencias, nos a uni para riba nos país para adelante. Que acordo aqui, nos a percurar para sobrevivência de nos pueblo de a pior crise que nos país passa den. E esta base para nos seguir recuperar. Para sua recuperação já acaba virando realidade. E ao nós formalizar o trabalho que nós abrimos para quase 3 anos na Aruba, e me tem fé e toda confiança que nós lo seguir exitoso nessa aqui. Aan collega's, Pisa's en Jacobs, mijn collega premiers, wil ik jullie
bedanken voor de eindeloze steun en de toewijding. Wij hebben laten zien hoe krachtig wij kunnen zijn als kleine landen als we samenwerken. En aan de staatssecretaris van Huffelen, Alexandra, in de periode waarin er veel is gezegd over de eilanden, heb jij gekozen om op oprechte wijze naar ons te luisteren, om de verbinding te zoeken, om je in te zetten voor ons en het verschil te maken. Je hebt gekozen om ons te respecteren voor wat we doen, voor wie we zijn en waar we naartoe werken. En dat kan niet onopgemerkt blijven en ik dank jou hiervoor. Het is nu aan ons om de bestaande tekorten op te heffen, de kansen te benutten op basis van respect en gelijkwaardigheid. Van een punt naar een komma. Ik dank u. Meneer Pisas, mag ik u het woord geven? Bedankt, moderator. Geachte collega's, Wever Cruz, Van Huffelen en Severia Jacobs. Geachte kijkers en luisteraars in Nederland en overzee. Dames en heren, leden van de pers, goedemiddag. In onze regio, goedemorgen. Geachte moderator, staat u mij toe om nu even mijn landgenoten hier te landen en op Curaçao in ons Tushi, papamento te woord te staan. Querido compatriotas, querido pueblo de Curaçao, por fin nos logra. Muito sumamente contento e agradecido. Na primeiro lugar, danke a Deus. Depois de roupa e discussão, na base forte tocante a implicação de Coho para nossa autonomia e uma luta bastante grande foi de minha assumir a responsabilidade. O primeiro-ministro nos logra na mesa de negociação de terminar a discussão com a Holanda tocante a Coho. Maneer Bolsonaro acaba já para mais que 2 anos o governo de Curaçao está executando certas reformas importantes no setor público a base de programa de ação, lançamento, que já combinou com a Holanda foi dia 12 de novembro de 2020. Pouco depois, dia 14 de junho de 2021, o Gabinete Pisas II a assumir responsabilidade para a governação de Curaçao. Mirando que o país Curaçao passa por uma temporada difícil, tendo em conta que nossa vulnerabilidade como isla chiquito, especialmente dentro da temporada de crise, o Gabinete Pisas II estava de acordo com começar a implementar o paquete de reforma para alçar a resistência financeira, econômica e social de nosso país e a qualidade de nosso sistema de governação para nós estar melhor preparados em tempo de crise. Tapecei, mencionou nossa Lanto Comissão Nacional de Reforma, para a supervisão de nosso Ministro de Finanças, para coordenar a execução do paquete de reforma que o Curaçao combinou com a Holanda. Sin embargo, maneira tanto o partido MFK e o partido PNP a indicar durante o período de eleição 2021, nós começamos a renegociar a lei de Coho, simplesmente para o motivo que ela amina nossa autonomia em diferentes pontos cardinais e para o motivo que não estava aceitável. O processo de renegociação vai começar efetivamente dia 28 de março de 2022, por meio de uma carta, como me manda para o secretário de Estado, o senhor Van Huffelen, ao dia 4 de abril de 2023, na DENAR. Aí chega uma culminação com o firmamento de arreglo mútuo novo entre Aruba, Curaçao e Sint Maarten e Holanda, que lo reemplazar a lei de Coho. Tel una que mês o governo de Reino lo informa ao Parlamento de Holanda que a lei de Coho lo não pode tratar mais e, consequentemente, lo se retirar foi o Parlamento e assim chega a seu fim. Isso significa que não tem necessidade tampouco para uma reação do governo holandês riba e remarca na cidade de Staten de Curaçao, Aruba e Sint Maarten riba a lei de Coho. O retiro de lei é suficiente reação riba e informe de maio 2022 de Staten de país. A base de arreglo mútuo, novo que entra na vigor há mês, nós vamos seguir cooperar estreitamente com a Holanda, Aruba e Sint Maarten para executar nosso paquete de reforma em uma base de igualdade, consenso e respeito para a autonomia sagrada de cada país. De outra banda, nós cometemos meses para estar junto e a execução de reforma necessária para período definido de 4 anos, depois de qual o arreglo termina automaticamente. Sin embargo, se dado caso seja necessário, em consenso com a Holanda, nós podemos terminar o arreglo também, por meio que o período de 4 anos passa a cambiar paquete de reforma.
Además, Camila tem disputa nossa comunidade um trayecto de mediação imparcial com os 13 partidos na mais cerca de outro. Sem que nenhum partido pode imponer nada sobre nosso governo, pelo que trata a área de nossa governação e autonomia. Holanda lo sostiene trayecto de reforma, mas tanto possível que o fundo necessário para financiar projetos de reforma e também o polimento de consejero necessário na nossa disposição, para de tal maneira assistir Isla na implementação de reforma. Sin embargo, a responsabilidade final para a coordenação do programa de reforma queda cerca a mim, como ministro-presidente de Kosovo, assistir para a Comissão Nacional de Reforma do Governo de Kosovo, encabeçada pelo senhor Caril Monte, qual vez estava coordenador jurídico e negociação principal de Kosovo para chegar a arreglo mútuo, não para lo reemplazar a lei de Cojo. Finalmente, quero agradecer minha parte da coalição, mas nem me na St. Martin, we ride and die together. E a la vez, como ministra suplente, senhora Rutmila Lamoni Cecilia, que foi começo a visa que seu partido PNP também lo renegociar Cojo e que awet junto comigo e me receber a realidade. Também me quero agradecer ao time que no nome de Kosovo a negociar fortemente e chegar na lo qual não se chama o arreglo mútuo, bien. Palavra de agradecimento à ministra-presidente de Aruba, senhor Evelyn Weaver Cruz e seu equipo, ministra-presidente de St. Martin, senhora Silveira Jacobs e seu equipo, e finalmente, secretário de Estado para Assuntos do Reino, senhora Alexandra Van Effelen e seu equipo, para todo o esforço de um trajeto importante aqui. Querido compatriota, eu desejo a você todo feliz semana de Páscoa, de ressurreição, e te pedir, Senhor Deus, para derramar sua bendição, viva Kosovo e seu habitante. Viva Kosovo! Zo, en nu ga ik het allemaal vertalen. Nou, we hebben een extra service. We gaan zorgen dat, omdat we natuurlijk 5 talen spreken hier in het Koninkrijk, inclusief het Fries, Papiamentu en het Nederlands en het Engels, gaan we zorgen dat er een samenvatting in het Papiamentu van uw tekst wordt nagestonden. Ja? Goed. U mag het ook in het Engels doen, dat hebben we ook afgesproken. Dus gaat u gang, mevrouw Silveria Jacobs. Dankjewel, Karin. Goedemiddag allemaal. Bon dia to my colleagues in Curaçao and Aruba. And of course, a blessed good morning to one and all who are passing through, who are listening, and of course to the people of St. Martin. I am very proud and honored to be able to stand here this afternoon, to be able to stand with my colleagues in solidarity with the regulation that we have signed today. We are here today to celebrate this milestone that has just been over 2 years in the making. St. Martin has experienced a tumultuous period after not only facing the devastating aftermath of Hurricanes Irma and Maria in 2017, but also, like the rest of the world, related to the COVID pandemic, the healthcare and economic crisis that was upon us. This, coupled with strained relations within the kingdom, proved to be quite a lot. But today, we can indeed say that we have come a very long way marked with improvements within the relations in the kingdom, in the way we discuss, negotiate, and listen to each other. There are still times, of course, that the communications do not always yield the desired effect, which can easily trigger old reactions. And so it is imperative to ensure that these mutual regulations that have been signed today are upheld in the spirit in which they were signed earlier today. Today's signing of the mutual regulation for the continued execution of our reforms is a win. It's a win for St. Martin and her people, a win for all our countries, and a win, truly a win for the Kingdom of the Netherlands. As small island developing states, we retain our authorities and embrace ownership of our reform measures according to our priorities, and we can also make the needed adjustments to achieve our national development vision. We are grateful as St. Martin, grateful for the hard work and cooperation that we have had between
us and our kingdom partners during these very difficult times. In facing our vulnerabilities as a country and the need for sustainable economic and social reforms, we see renewed hope. Renewed hope in our sustainable future as a country and for an equitable relationship within the kingdom. We are also very grateful for the support from the Netherlands in this regard in the form of technical and financial assistance via subsidies to be able to execute those reforms when needed. For the past 2 years, we have successfully, and I'm very proud to say that despite serious capacity issues, we have successfully been implementing the agreed upon reforms, and the attached operational document to our signed regulation will then now set the stage for ongoing cooperation between our implementing organizations on both sides of the Atlantic. This is now formalized, and we're happy to be able to do so in the signing of today's mutual regulation. St. Martin is doing well. We are improving day by day, and we continue to take serious steps to ensure that implementations of these much needed reforms, as is evidenced by our implementation reports, and I really thank our dedicated and hardworking civil servants who have put in their time, their energy, their effort to achieve the needed success. This success is not for one person. This success is not just for your efforts, but it is for the entire population of St. Martin. And with this, I hope to be able to encourage all St. Martiners in the diaspora, but of course, especially those here in the Netherlands, to look for opportunities to return back home and bring that much needed brain back to the development of your island. St. Martin is optimistic, and that this, what has happened today, is symbolic of the future partnerships that we can all discuss on equal footing while building the needed trust so that even the most difficult subjects, the most difficult and painful subjects, can be tackled together within the kingdom. I am happy to see that as kingdom partners, we are able to come together in the best interest of not ourselves, but our people, and reach a joint accord based on equity, mutual respect, ownership, and responsibility. I would like to emphasize that it is paramount that we as St. Martin, all of you listening, wherever you are, that we continue to take ownership and responsibility in order to achieve these sustainable reforms. We remain committed to the successful execution of the reforms, to improve our financial management, to grow in the execution and the efficiency through digitalization of processes and services, through training, through updating of our legislation, such as in health and social services, education, and all other needed sectors to achieve our national development vision for the improvement of the quality of life of the ultimate beneficiaries, our people. So I want to take this time to thank my colleagues in the Caribbean, because as I said to them in private this morning, if you want to go fast, according to the African proverb, you go alone. But if you want to go far, and I want to add sustainably, we can go together. And I think today is the proof in the pudding that together we have come quite far, but we do have quite a long way to go. But together we can. Thank you. Thank you so much, Mrs. Jacobs. En tot slot nog mevrouw Van Huffelen. Ja, ik zal het heel kort houden, want ik heb net al ons gezamenlijk statement natuurlijk voorgelezen. Maar ik wilde ook zeggen vanuit Nederland dat het ondertekenen van deze onderlinge regeling ongelooflijk fantastisch is. Een heel mooi resultaat en ik kan niet genoeg benadrukken hoe blij ik daar ook mee ben. En natuurlijk zal ik van mijn kant me er vol voor inzetten om de landen te ondersteunen bij het uitvoeren van de hervormingen. Want die zijn niet alleen maar van belang vanuit een economisch perspectief. Het zorgen dat de economische basis van de landen breder wordt en minder afhankelijk van alleen toerisme.
Maar vooral ook om te zorgen dat investeringen die heel nodig zijn op het gebied van onderwijs en zorg, een sterkere arbeidsmarkt en het aanpakken van armoedeproblematiek ook echt worden opgepakt. En vanuit Nederland zullen we dat ondersteunen. Met mensen en met middelen, maar ook door het openstellen van fondsen, zoals het Nationaal Groeifonds en het fonds dat bijdraagt aan de stimulering van duurzame energieproductie en klimaattransitie. En ik ben wel blij om te zeggen dat we in de afgelopen jaren, want we zijn natuurlijk ondertussen sinds 2020 ook echt aan het werk gegaan. Er zijn mooie resultaten gerealiseerd. Ik heb zeer veel waardering voor de daadkrachtige aanpak van de minister van Sociale Ontwikkeling, mevrouw Larmonie Cecilia, die hier vandaag ook aanwezig is om de noodzakelijke hervormingen de arbeidsmarkt op Curaçao en de sociale zekerheid vorm te geven. De manier waarop Aruba het gesprek is aangegaan met bonden en werkgevers over de modernisering van hun arbeidsmarkt. En op Sint Maarten hoe een positieve en daadkrachtige manier van werken ervoor heeft gezorgd dat er al een General Health Insurance is ingevoerd, beter gezegd wordt ingevoerd per 1 januari 2024. We hebben dus ook gezien dat het werkt, die samenwerking. Natuurlijk zijn er ook zorgen. Ik denk bij ons allemaal. Want de hervormingen die moeten worden uitgevoerd zijn ook stevig en zullen ook, en dat werd ook al door een aantal van de collega's gezegd, grote opgaven vragen. Soms ook pijnlijk zijn. Want zo werkt dat met hervormingen. Als je echt je economie wil versterken, als je grote en belangrijke thema's als arbeidsmarkt, pensioenen, zorg wil aanpakken, dan heeft vraagt dat vaak voor ingewikkelde beslissingen. En het vraagt vooral om eigenaarschap. En ik ben ook heel blij dat eigenlijk alle 3 de premiers van de landen hebben gezegd dat ze dat eigenaarschap ook willen nemen. Niet alleen maar vanuit het thema van de autonomie, maar vanuit het daadwerkelijk nemen van de verantwoordelijkheid om die moeilijke keuzes die ook gemaakt zullen worden ook te nemen. En ik vind het belangrijk dat we daarbij elkaar goed blijven vasthouden. Want ja, het is ook zo. Soms raakt er wel eens wat kwijt beter gezegd, lost in translation, soms in het Engels en soms in het papiament. Maar die samenwerking, samen oppakken is ongelooflijk belangrijk om te zorgen dat de economieën en vooral het leven van alle inwoners van de Caribische delen van het Koninkrijk worden versterkt. Want als dat ons lukt, dan zullen alle inwoners van Aruba en Curaçao daarvan profiteren, maar net zo goed ons Koninkrijk. Dank u wel. U bedankt, alle 4. Zo, ik kijk even de zaal in voor vragen en daarna doe ik een aantal online vragen. En mijn collega Sandra die loopt naar jullie toe. Als je vragen hebt, ik zie daar bij Valentijn Bartels een vraag van de Telegraaf. En inderdaad een uitnodiging aan de tolk voor meneer Pisas om ernaast te gaan staan en de vragen te vertalen. U kunt de vraag gewoon in het Nederlands stellen en dan zal zij een vraag vertalen. Ja, aan de staatssecretaris Van Huffelen. De afspraken zijn gemaakt. Nederland stelt capaciteit en middelen ter beschikking. Maar wat voor stok achter de deur heeft het kabinet nou om te kijken dat die hervormingen ook echt gaan zoals beoogd? Nou, dat hebben we met z'n allen afgesproken. Want wat heel erg belangrijk is in dit geval, is dat je kunt alleen maar hervormen in een land, of het nou Aruba, Curaçao of Sint Maarten is, wanneer de regeringen dat ondersteunen en wanneer dat ook ondersteund wordt door de nationale parlementen. En het is daarom zo belangrijk dat we nu deze afspraak hebben gemaakt, want dat commitment hebben we nu met z'n 4 alle regeringen ook echt afgesproken. We gaan samen aan het werk en we gaan samen ook monitoren. Dus we houden ook met elkaar in de gaten of datgene wat we beoogden ook gerealiseerd wordt, of we de juiste maatregelen hebben gekozen, of de landen de juiste maatregelen hebben gekozen en wat er nodig is aan ondersteuning, bijvoorbeeld in vormen van capaciteit. En dus zijn we met z'n allen hier staan we aan de lat. Het is niet Nederland dat gaat controleren. Het is met z'n allen werken aan het zorgen dat die noodzakelijke hervormingen ook plaatsvinden. Nogmaals, die soms ook best ingewikkeld en moeilijk zullen zijn. Ja. En mevrouw Nathalie Vraag. van TV Direct. Het is handig als u even inderdaad zegt wat uw naam is en van welk medium. Mijn naam is Nathalie Michel van TV Direct. Ik heb 2 vragen. Is dat mogelijk? Eentje voor de staatssecretaris en daarna eentje voor de heer Pisas. Dat kan. Oké. Ja, kort. Coho was een lange tijd een fel discussieonderwerp tussen de eilanden en Nederland. Toen u werd benoemd, lag het nog op tafel en u ging daarmee door. Op welk moment kwam het ommekeer? Op welk moment heeft u voor uzelf het besluit genomen om het gezamenlijk voorstel van de Caribische landen te volgen en waarom?
Nou, dat is eigenlijk ontstaan in juni van vorig jaar, van 2022. Want we waren toen gezamenlijk op Aruba in gesprek. En we hadden inmiddels de wet met z'n allen ingediend. Hè? Dus bij alle staten en bij het Nederlands parlement, bij de Tweede Kamer, was die COHO-wet ingediend. En eigenlijk constateerden we daar ter plekke vanuit alle parlementen dat er grote vragen waren bij deze wet en de wenselijkheid daarvan. En toen kwamen we eigenlijk nadat we daar, ik denk dat we een ruime dag met elkaar over gediscussieerd hebben, achter, ja, kijk, wat we beogen met elkaar, dat staat boven water. We willen heel graag dat alle eilanden sterker worden. Sterker worden om niet alleen maar een sterke economie te hebben, maar ook om te zorgen dat er gewoon worden geïnvesteerd in onderwijs, in armoede, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dat willen we allemaal. Wat we ook allemaal willen is samenwerken. En eigenlijk, we waren toen al aan de slag met de zogenaamde tijdelijke werkorganisatie, zeiden we ook, die manier van werken bevalt ons eigenlijk ook heel goed. Maar dat construct van die wet, dat knelt ons. Onze parlementen gaan daar nooit ja tegen zeggen. Dus laten we een andere vorm kiezen. En daarbij heb ik eigenlijk gezegd, toen we de discussie hadden en de landen zeiden, laten wij nou een voorstel maken. Toen heb ik gezegd, nou, dat lijkt me een ontzettend goed idee. Overigens hebben we vrij snel, nadat jullie daar een eerste voorzet voor gedaan, zijn we ook weer aan tafel gaan zitten en hebben dat uiteindelijk gezamenlijk op Sint Maarten afgerond aan het begin van dit jaar. De vraag aan de heer Pisas. Bom dia. Zie je. Dia, meneer Pisas, manda e carta 28 de março 2022 para o secretário de Estado van Huffelen. Senhor Pisas quer a cambia e rumbo de ecosnan e abai manda outro team para negociar. Para sombra tabata tem hopi crítica da comunidade na Corsau, hopi aspanta e hasta ridiculizar senhor Pisa e Bisa com não por assim nada mais na ecoho. Kiko apone com o senhor Pisas amanda e carta e com o senhor Pisas está wak a war e processo que a chega a war aqui na onderling regeling que cita aceitável para o governo e parlamento e não somente de Corsau, pero também de Aruba e Sint Maarten. Kon difícil e processo e tabata. Mag ik even heel praktisch ook aan de tolk vragen of ze dat even kort kan vertalen, zodat de rest van de zaal het ook kan volgen. Op 28 mei. Sorry meneer. Op 28 mei 2022 heeft de premier van Curaçao, de heer Pisas, een brief gestuurd aan de staatssecretaris waarin hij aangaf dat de COHO heronderhandeld moest worden. De vraag aan hem is, wat zat achter de bedoeling? Wat was de bedoeling van die brief en hoe is hij zo ver gekomen om die brief te sturen? Dank. Oké, bedankt. Ten eerste wil ik toch wel iets duidelijk maken. Niet dat ik Nederlands niet kan praten, maar ik wil duidelijk zijn dat ik met de bevolking van Curaçao spreek. Dus met andere woorden wil ik duidelijk zijn dat ik mijn antwoorden in het parlement zal geven. En onderling hebben we besproken dat wij toch wel een tolk sturen hier naartoe om dus het eigenlijk mijn vragen die ik in het parlement stel te vertalen. Ja. Goed. Ja, een moeilijke vraag. Een pergunta bastante difícil. Tasina ku mahanya hopi crítica, ku hopi viata se dolo. Pasombra botar como primeiro-ministro da escuta comunidade. Então, me acorda da tem reunião nang afirmar que de parlamentário nang visando depois que na hanya lei de COHO, com certo ponto de dia que não é possível. Mas, por exemplo, o número de botar contaminar é zetting, dan de Haag, botar número a 3 pessoas de qual de nang tem afinidade com Caribe, dos outros holandês, e assim tem diferente cosmas maneira do lichten de NVSang, etc. Então, esse é uma pone de carta, mas dirigir, não, claro tá. Maar dirigir na secretário de Estado, então esse aí assim que nós caminhamos para ambtelijk, então ele vai dar a de onderlinge regeling, que no momento que nós vai doen na pueblo de Curaçao of outro país dan explicação, dat quer dizer interpretar hoe duidelijk hoe ik was worden cambiar die COHO ku onderlinge regeling. Ja. De minister gaf net aan dat toen op een gegeven moment de COHO op tafel kwam, dat er heel veel kritiek is gekomen ten aanzien van een aantal punten. Bijvoorbeeld de doorlichting van de overheids-NV's en de stichtingen. En ook ten aanzien van de samenstelling van de commissie die zou moeten bestaan uit 2 personen uit Nederland en 1 persoon uit de landen. De minister heeft toen de brief gestuurd
En dat heeft geresulteerd na vele onderhandelingen in de onderlinge regeling die vandaag is ondertekend. En dat als zo meteen wordt uitgelegd wat het precies inhoudt, dat duidelijk wordt dat dat een verbetering is. Nou, dat geeft me een mooi bruggetje om even over te stappen naar vragen die ook online zijn binnengekomen. Dan kom ik zo bij u terug. Ik heb een aantal vragen, onder andere van Noticia Kla, maar ook van mevrouw Albertina en van Rick Hart. Die willen allemaal weten, kijken allemaal online mee, wat er nou veranderd is aan de naam en wat er nou inhoudelijk veranderd is aan de regeling, omdat in eerste instantie ook een beetje het beeld was dat er weinig zou veranderen. Kan ik u daarover het woord geven, mevrouw Van Huffelen? Ja, dus we hebben niets veranderd aan de doelstelling van de wet die we hadden, is omgezet in een onderregeling met dezelfde doelstelling. Namelijk het zorgen dat de economieën van de eilanden sterker worden en dat er ruimte is, financieel ook gezien, om te investeren in bijvoorbeeld onderwijs, armoede, maar ook in andere thema's. We hebben alleen gezegd dat onze werkwijze anders wordt. Dus niet meer via een rijkswet en een orgaan dat toezicht houdt, maar een gemeenschappelijk traject en een gemeenschappelijke organisatie die zorgt voor de ondersteuning en helpt bij de uitvoering en die ook helpt bij de financiering daar waar dat nodig is. Maar eigenlijk zijn dat de twee grootste dingen. Dus er is geen rijkswet meer, geen consensus rijkswet. We werken met een ander juridisch construct, namelijk een onderlinge regeling die ons allemaal ook bindt. Het tweede is dat we niet meer werken bij dat COHO-orgaan, maar dat we werken met een samenwerkingsverband dat TWO heet. En inmiddels dan ook niet meer tijdelijke werkorganisatie, maar de organisatie die de ondersteuning verzorgt. En die helpt bij het uitvoeren van de hervormingen. Inhoudelijk gezien blijft dus ook alles hetzelfde. We werken met diezelfde landspakketten en ook de uitgangspunten die daarin zijn opgenomen. Dank u wel. Ik pak ook gelijk een andere vraag die online is binnengekomen, ook vanuit meerdere media. De vraag is, wat gebeurt er als de landen, in dit geval de afspraken, niet nakomen? En er wordt zelfs ook gevraagd, zijn er sancties? Ja, nou niet vanuit deze onderlinge regeling, maar wat mij betreft, maar ik zou het fijn vinden als de premiers er ook iets over zeggen. Kijk, deze hervormingen zijn heel noodzakelijk voor de landen. Ze zijn heel moeilijk om in te voeren soms ook, maar ze zijn wel heel noodzakelijk. Net zo goed als we in Nederland ook hervormingen kennen. We zijn niet voor niks bijvoorbeeld nu bezig met het veranderen van onze pensioenwetgeving, omdat we als regering vinden dat dat heel belangrijk is. En dat is ook niet eenvoudig voor onze arbeidsmarkt. Nou, datzelfde geldt in de landen van het Caribisch deel van het Koninkrijk. En wat ik ontzettend belangrijk vind, is dat de landen hebben gezegd, wij committeren ons daar. Wij willen graag dat dit versterkt wordt. We willen sterker worden. En Nederland heeft gezegd, daar willen wij graag bij ondersteunen. En dat is ook precies de basis waarop het gaat. Dus natuurlijk hebben we ook projectmiddelen. Hè, dus er is ook geld ter beschikking. Uiteraard wordt dat dan gekoppeld aan de uitvoering van projecten. We gaan ook werken met dat groeifonds, dat de mogelijkheid biedt om verder ook investeringen te ondersteunen. Maar de kern is dat deze regeling gebaseerd is op onderling vertrouwen, onderling commitment, eigenaarschap. En dat is waar het over gaat. Dus het gaat hier niet over elkaar de maat nemen of sancties inrichten, maar samen aan het werk om te zorgen dat alle 4 landen van het Koninkrijk daar beter van worden. Dank u wel. En vooral hun inwoners, hè? Dat is niet in de laatste plaats. Ja, zeker. Vult u aan. Mita comprende pergunta aqui de João que vai eigenlijk pouco que começa a comparar de onderlinge regeling com o Rijkswet dat in promete. O Rijkswet dat in promete dat tem sancciona hobby pisar de quadro mas não por exemplo se nós não cumprir lo bem one way receita firmeza. Aquilo dat tem três pessoas no holandês com lo A2 a 1 com lo a dirigir tu is aqui não voor de nagezette movimento. Que agora que está com onderling cada país também deal com outro cumprindo com as afspraken. Dat is het praticamente. Die hobbypunten maar voor die is met die naam mencionados com el nota mesmos. Ja, de premier geeft aan dat de Rijkswet van tafel is. Ja. Men gaat verder werken in vertrouwen, onderling vertrouwen om de hervormingen uit te voeren. En dat hij noemde ook, wat hij daar straks ook noemde, de commissie van 2 mensen uit Nederland en 1 persoon uit het Caribisch gebied. En hetgeen ook van tafel is in het kader van de nieuwe onderlinge regeling, is dat een aanwijzing niet
in vraag is. Dank u wel. Ik geef mevrouw Jacobs als net voor, daarna geef ik u het woord en dan ga ik weer naar wat vragen in de zaal. Mevrouw Jacobs en dan mevrouw. Yes, I'd like to address a couple of points that are quite different. In the first case, there was a consensus needed, but there wasn't necessarily a consensus with what was in the documents to start with. In this case, it's a mutual arrangement of which we agree on the content. And based on a lot of assumptions in the beginning, now we have the opportunity as countries to also assess the reforms on the table and line them up, as I have done in our country, to our national development vision. And we have had a lack of investments over the past 12 years. So there are other things we need to do also besides reforms, which cannot take up all of our time. With this new regulation, we're able to prioritize what for us is most important, and in fact, include other things that may not have been there and push other things a little lower down on the priority list. I think that's very, very important for an island that is in development to be able to do with growing autonomy. And another point that I wanted to mention is if there is a dispute, it is mainly, we have already agreed together what the agenda would be. We agree together what the reports will be. And if there is a lack, as it happens now, we make the adjustments, whether it's on the Dutch side or on the island side. So we're already doing that. And understanding the realities, there is good understanding in how that process is. And the last point is sustainable development. I think I mentioned that, ensuring that you can also, as a country, not only reform, but work on sustainable development projects and investments that is needed to be able to sustain your country economically. Thank you. Mevrouw Wever-Kroes. Ja, dankjewel. Het meeste is al gezegd, maar ik denk dat we toch moeten stilstaan bij het feit dat wij in ieder geval in Aruba al ruim 2,5 jaar hiermee werken. Dus deze procedure, wat we vandaag hebben vastgelegd, geformaliseerd in een onderlinge regeling, wordt in Aruba al bijna 2,5 jaar toegepast. En er zijn werkafspraken, procedurele afspraken, de governance daarvan, worden ook gerapporteerd aan de parlementen, elk kwartaal zelfs. Aan het begin van een kwartaal sturen we een uitvoeringsagenda van het kwartaal op. Dat wordt gepubliceerd. En aan het einde van het kwartaal wordt een uitvoeringsrapportage opgesteld met de resultaten van het kwartaal. Dus er is een goede mechanisme om het te volgen. Het volk kan het volgen. De parlementen kunnen het volgen. En het belangrijkste van deze regeling is dat is eigenaarschap. En de verantwoordelijkheid die is weer in de handen van de landen die dan rekening moeten afleggen aan hun parlementen. En ja, tenslotte, de staatssecretaris heeft gezegd dat Nederland bereid is om bij te staan met capaciteit en middelen. Maar dat gaat niet door als we niet voldoen. Dus dat is, zeg maar, dat is de belangrijkste zeg maar, stok achter de deur. Maar er wordt niet meer gesproken over sancties. Dat is de gelijkwaardigheid die uit deze regeling vloeit. Dank voor deze aanvulling. Ik kijk even in de zaal. Volgens mij was u eerst. Daarna ga ik naar Trouw en dan naar Caribisch Netwerk. Gefeliciteerd allemaal. Vraag aan de staatssecretaris. Hoe zien de uitvoerings- en financiële middelen eruit? Vanuit een praktisch inzicht even. En zijn deze eventueel verleng- of uitbreidbaar? Nou, we hebben deze onderlinge overeenkomst gesloten voor 4 jaar met de mogelijkheid om hem te verlengen. En dat doen we natuurlijk alleen wanneer we daar ook onszelf allemaal goed bij voelen. En we hebben daarvoor een budget van 30 miljoen euro per jaar ter beschikking voor de ondersteuning, maar ook voor projecten die we kunnen gebruiken in dat verband. Maar los daarvan heeft Nederland natuurlijk ook aangegeven, dit kabinet met het sluiten van het coalitieakkoord, dat ook middelen uit het Nederlands Groeifonds en uit de regeling voor duurzame energie, de SDE++, ter beschikking kunnen komen voor de eilanden. En dat betekent dus dat er ook mogelijkheden zijn, veel grotere eventuele bedragen voor economische ontwikkeling, de versterking daarvan, voor het investeren in duurzame energie. Dus denk aan wind- en zonneprojecten. Dus er is mogelijk om elkaar nog verder daarbij te ondersteunen. Maar ik denk dat het ook heel erg belangrijk is dat we dat doen in termen van samenwerken. Omdat we toch ook zien dat de apparaten, de ambtelijke apparaten van de eilanden natuurlijk beperkt zijn. Er zijn niet heel veel inwoners en dat varieert ook natuurlijk nog per eiland. Dus het samenwerken en samen helpen is denk ik ook niet onbelangrijk in dit verband.
Maar ik denk dat, nog even om dat te onderstrepen, hè, hervormen, dat betekent dat je dingen anders aanpakt. Dat je bijvoorbeeld gaat werken aan het innen van meer belastingen, je arbeidsmarkten oppakken enzovoort. Soms levert dat geld op, soms ook niet. Maar uiteindelijk krijg je alleen maar weer een weerbaardere en meer gediversificeerde economie als je ook investeert. En die ruimte moeten we ook met elkaar zien te creëren. Dank u wel. Bart Zuidervaart van de Trouw. Ik heb een paar vragen. Allereerst mevrouw Van Huffelen, heeft u er vertrouwen in dat de 3 landen de hervormingen ook echt gaan doorvoeren? Ja, nou, wat ik al zei, hè, ik heb gezien dat dat al gebeurd is ook in de afgelopen jaren. Dus ik heb een aantal voorbeelden genoemd van eigenlijk alle 3 de eilanden. Ik zie ook het commitment dat deze regeringen hebben. En daarom heb ik er ook vertrouwen in dat ze dit gaan oppakken. Ik zal eerlijk zijn dat het natuurlijk, hè, dat zei ik al eerder, dat het ook niet altijd eenvoudig en makkelijk zal zijn. Dat zien we natuurlijk zelf ook als we in Nederland of in andere Europese landen aan het werk moeten om echt fundamentele elementen van je economie te veranderen. Dan heb je daar echt wel tijd voor nodig en soms steun. En dat geldt zeker voor deze kleinere gemeenschappen. Het is ook niet zo dat we altijd alleen maar juichend door de straat hebben gelopen in de afgelopen 2 jaar. Van beide kanten denk ik niet. Maar dat laat onverlet dat we nogmaals het commitment hebben om dit ook echt te doen. En dat geldt van beide kanten. Kijk, de regeringen, en dat heb ik ook heel duidelijk gezien, van de landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk, willen niets liever dan autonoom zijn, sterk zijn, weerbaar zijn. Niet afhankelijk van Nederland als het maar enigszins weer een beetje tegenvalt of überhaupt. En dat heb ik gezien en herkend in de trots die er is en de wens om ook op eigen benen te staan, nog meer dan vandaag, ook wanneer het een keertje moeilijker wordt. En we hopen allemaal niet dat er nog een pandemie komt en zeker ook niet nog een orkaan. En dat maakt dat ik er inderdaad geloof in heb dat deze samenwerking gaat werken. Maar natuurlijk, we zullen elkaar vast nog wel eens tegenkomen waarbij we niet al te gelukkig zijn en toch denken van, goh, zou het niet een beetje zus of een beetje zo? En deze regeling biedt daar ook ruimte voor. Hè? Dus op het moment dat we er gezamenlijk niet uitkomen, het idee hebben dat het toch niet helemaal de goede kant op gaat, dan hebben we ook de mogelijkheid om via bemiddeling samen opnieuw tot een overeenstemming te komen. En als u zegt, u heeft hoop en ook vertrouwen dat het goed komt. Waarom vond Nederland dan aanvankelijk toch nodig om met die Rijkswet te komen, waarin ook dat strenge toezicht zit ingebakken? Waarom was het destijds dan nodig? Ja, ik was er in die tijd natuurlijk niet bij, dus ik weet niet helemaal precies hoe het ging. Maar het idee was vooral toch om het was op zich wel een consensuswet, hè, dus het ging ook uit van dat je er allemaal mee eens moest zijn. Maar toch wel wat meer ook inderdaad het scherper ingekleed. En we hebben eigenlijk denk ik toch, ik denk dat de grote verandering is wel gewoon de manier van werken. Want we gingen gewoon aan het werk, die tijdelijke werkorganisatie samen met de landen en de commissies en mensen die daar aan het werk waren, zagen eigenlijk dat dat werk prima liep. En dat het helemaal niet nodig was om nog meer toezicht en daarmee dus ook weer tijd en capaciteit te realiseren. Maar gewoon aan het werk te gaan. En ik ben dus heel blij dat we daarvoor gekozen hebben. Ja. Laatste vraag, want ik heb nog een heleboel vragen hier die ik ook wil behandelen. Dus, was dan met terugwerkende kracht het opstellen van die Rijkswet een fout? Ja, dat vind ik ook weer zo moeilijk. Want dan, vanuit het perspectief van toen denk ik dat het heel begrijpelijk was dat er het idee kwam van zo'n Rijkswet. En uiteindelijk, we hebben hem ook met z'n allen geaccordeerd. Hè? Alle regeringen hebben er ja tegen gezegd. En uiteindelijk zijn we bij onze parlementen eigenlijk gestrand, zou je kunnen zeggen. En het heeft ons ook veel geleerd. Juist om meer te kijken naar de inhoud van onze samenwerking dan misschien de precieze juridische constructie daarvan. Dus ik ben blij dat we tot deze regeling zijn gekomen en niet zijn gebleven bij die Rijkswet. Nee, ik ga heel streng zijn, want ik heb hier echt nog straks zeker 8 vragen die ik ook al moet combineren. Dus ik wil vragen, Sandra, Caribisch Netwerk had nog een vraag en dan ga ik bij u op de hoek, volgens mij, 24 ora. Goed geraden, hè? Sandra, hier op de hoek, Caribisch Netwerk, John Samson. En dan ga ik over naar een aantal online vragen. Hoi, goedemiddag. Ik heb 2 vragen. Eén aan de staatssecretaris en aan de premier van Sint Maarten, als het mag. Er zijn vaak verschillen van meningen in de politiek. Hè? Er wordt bovendien meer dan 10 jaar geruzied over, tussen Nederland en de eilanden over de wet die ruzie zou moeten oplossen, hè, de geschillenregeling. Nou zei uw voorganger als staatssecretaris Knops, de eilanden hebben te vaak hun afspraken met Nederland niet nagekomen. Hoe kijkt u naar die uitspraak?
Ja, ik kan niet in de hele geschiedenis terugkijken, maar ik denk dat als je die geschiedenis van 400 jaar, hè, dat we met elkaar samen zijn, daar zullen ongetwijfeld afspraken niet zijn nagekomen, maar dat zal vast wel van meerdere kanten zo zijn geweest. Ik kijk ook liever gewoon naar de voorkant en naar de afspraken die we vandaag hebben gemaakt en hoe we verder willen. En ja, het is natuurlijk spannend, soms ook wel voor Nederlanders om te zeggen, we gaan gewoon op basis van vertrouwen aan het werk en we geloven in dat commitment. Dat is niet altijd eenvoudig, maar toch vind ik dat we dat moeten doen en dat we deze manier van werken moeten kiezen vanuit het thema van de gelijkwaardigheid en het belang dat we allemaal hebben dat het goed gaat met niet alleen Nederland, maar ook de Caribische delen, landen in het Koninkrijk. Dank u wel. En uw vragen, mevrouw Jacobs. Jazeker. De eilanden danken staatssecretaris Van Huffelen dat zij als bestuurder wel naar de eilanden zou hebben geluisterd. Er is nu sprake van gelijkwaardigheid, zeggen de eilanden. Prime Minister Jacobs, I can remember that you were very appalled by the conditions, including the idea of Coho. Would you still say that it was a big mistake of The Hague to impose conditions on the islands? Thank you for the question. I think I've been very, very clear over the past 2.5 years. It has not been an easy journey, and that's why I started my opening remarks based on where we were at the time. St. Martin was just coming out of the recovery of the most devastating hurricane that had hit the Caribbean. And we were not out of the woods yet. We were still actually dependent on liquidity support from the Netherlands when this happened. And actually, I could go back and regroup a lot of history, but at the time, the living up to the afspraken was actually not being done on the side of the Netherlands for the liquidity support that was needed. And so for us, it's always been a matter of the equity within the kingdom. If we're supposed to elkaar erbij te staan, then it should not be with excessive pressures. It should not be with een stok achter de deur, wat niks te maken heeft met de afspraak. And that has been the experience prior to this. So with the change of government, we did see a new wind. And I think we mentioned that in the manner in which the countries were handled. And I think it's for the better. I'm not going to mince words about it. It was a harrowing experience for the islands. And I must say, though at times it is still difficult, there is a lot more mutual respect and understanding for the realities of small island developing states in the Caribbean, which there is a lot of understanding for the independent countries. We as countries within the kingdom, the outer world look at us as rich as the Netherlands, but that is not so. And we must go through the Netherlands for any financial support. So we don't have that open leeway to get concessionary financing on the open market like others. So we are bound by this relationship. And I think based on our history, and I think Alexandra mentioned it very beautifully about the 400 years, because we're busy with a lot of different discussions. And I think all of that has to be kept in the context of the reality of our situation and the symbiosis that has existed over the years, the responsibilities that exist. And I'm very happy with the manner in which it is going now. Dank u wel. Ik ga nu naar een aantal online vragen en meekijkt ook nu.nl. En dit is een vraag voor mevrouw Wever-Kroes. Het ministerie van BZK zegt dat het dossier slavernijverleden geen relatie heeft met de hernieuwde samenwerking rond de landspakketten. Toch sprak u zojuist van een komma en geen punt. De kern van de herstelagenda na de excuses van het slavernijverleden. De aanloop naar de excuses verliep met ophef, zegt deze journalist. Nederland zou op eigen houtje hebben geopereerd. Vraag is, heeft de aanloop naar de excuses de wens tot gelijkwaardigheid rond de hervormingen vergroot wat Aruba betreft? Ik denk dat je die relatie niet moet zoeken tussen de weg hier naartoe, naar de onderlinge regeling wat we vandaag aan het ondertekenen zijn en het slavernijverleden. Bovendien, het slavernijverleden speelt op elk van de landen op een andere manier. Wij hebben ervoor gekozen, de minister van Cultuur, die heeft al een tijdspad ingezet in Aruba voordat het bekend was dat de excuses zouden worden aangeboden. Om samen met de bevolking te werken aan bewustwording. En nu wordt gesproken over het pad na de excuses. En dat is een traject die loopt. En het traject wat wij nu hebben afgesloten met de onderlinge regeling is een apart traject. Dit is een traject die begonnen is in juni 2020. Toen wij via e-mail een pakket kregen toegezonden dat wij het heette toen nog CHE,
dat we dat pakket aan Rijkswet in een week moesten goedkeuren. En dat heeft voor de nodige tumult gezorgd. Maar ik ben echt zeer tevreden over het traject wat daarna is doorlopen. Het is daarna omgebouwd in COHO. De namen die hebben echt een negatieve connotatie in het papiament. Mijn excuses daarvoor om even sarcastisch te zijn. Maar nu hebben we een onderlinge regeling die gaat over samenwerking in de uitvoering van de hervormingsplannen. En dat is op basis van gelijkwaardigheid. En u heeft dus onbewust ook de vraag van Yves Cooper beantwoord, want die had inderdaad dezelfde opsomming die u net noemde en wilde weten welke garantie er is dat het nu wel gaat lukken. Want we hebben natuurlijk al die namen langs gehad. Wilt u daar nog kort iets over zeggen? Ik denk dat wat Aruba betreft, ik kan alleen voor Aruba praten natuurlijk, dan zou ik alleen willen verwijzen naar de afgelopen 2,5 jaar. Wij hebben toen afspraken gemaakt in het kader van landspakket. Toen hadden we nog niet formele, geformaliseerde werkwijzen en procedurele regels. Die zouden in een Rijkswet komen. Maar along the way zijn er procedurele regels afgesproken. We komen die na. Aruba is volop aan het herstellen en wij komen onze afspraken na. Dus ik zou alleen maar willen verwijzen naar het verleden en dat geeft mij in ieder geval, en kennelijk ook aan de zijde van Nederland, het vertrouwen dat het goed komt. Wilt u daar nog iets over zeggen, aanvullen, mevrouw Jacobs? Want ik zie u mij zo aankijken, dus volgens mij wel. En dan ga ik over naar Bindi Quattrora. Yeah, thank you. I can only add, similarly to my colleague Evelyn, that for the past 2.5 years, we've been working diligently on the reforms. Most of these reforms that we are focused on are things that we've wanted to do as countries, but lack the capacity and or the means to do so. Or you were either dealing with one crisis or the other. So you didn't have the time to deal with that. You were in survival mode for so much of the time. So it gives us an opportunity now in cooperation, not only with the Netherlands, but on certain areas where it's something that deals with all the countries to kind of pool resources to be able to achieve the goal even faster. So for me, it's a great opportunity. And yes, indeed, the discussions now on the table, because I've spent the last year at the United Nations also talking about what I just mentioned in lack of access to financing. And now in the past year, we're seeing more opportunities even within the kingdom with the Groei Funds, with the SDA++. And in later meetings today, I'm hoping to secure some opportunities for sustainable energy for St. Martin, among other things. So we are, as countries, doing much better. And with a strong kingdom partner working together with us, I believe that sustainable development can be achieved better and faster. Oké, dank u wel voor deze aanvulling. Dan ga ik nu echt naar Bindi Quattrora en daarna doe ik nog 2 online vragen en dan gaan we echt afronden. Dank u. Ik heb 2 vragen. Een vraag van mevrouw Van Huffelen en naar de minister-president van Aruba. Mevrouw Van Huffelen, kunt u misschien aangeven welke afspraken of zijn er afspraken gemaakt over de financiering of herfinanciering van het schulden van Aruba door Nederland? Nee, want deze onderlinge regeling gaat daar niet over. Die liquiditeitssteun die gegeven is, daar moeten we in de komende tijd over gaan praten samen. En ik hoop dat dat in dezelfde goede sfeer en op de goede manier kan zoals we deze afspraken hebben gemaakt. Maar daar hebben we dus geen afspraken over gemaakt. Nee, dat komt nog. Senhora ministra-presidente van Aruba, algum luna of año passado, a senhora afirma acordo acaba com COHO. A senhora está de acordo com ele, pero aqui nós separamos mesmo firmamento por outro nome. Tempo a senhora vai Parlamento de Aruba não dá sustento para a lei aqui para raft. Que garantia a senhora tem o Parlamento de Aruba sostener o acordo aqui que a senhora está firmando hoje? Mag ik de tolk vragen om dat nog even te vertalen voor Ik kan het vertalen. Ja? Oké, heel fijn, dank u wel. De vraag, resumeren en vertalen, is de vraag welke garanties heb ik dat het parlement nu deze afspraken wel zal respecteren, omdat het parlement eerder heel kritisch is geweest over de COHO en de raft, toch? Ik heb, dus meeting por confianza, de caso aqui nana, é uma onderlinge regeling. Uma onderlinge regeling, um arreglo entre governo com governo. No momento em nana, é responsabilidade e é espaço com o governo tem para chegar na colaboração. Nós está sendo toda hora, nós está sendo passado vários viagens, uma promessa comitê mais assim, e essa aqui nanta coisa como governo botar um compromisso, botar executar. Parlamento está informado de mim, abai parlamento sem exagerar mais de 20 viagens desde que a pandemia bate na nos porta. Me aduna parlamento tour menende bes holandês openheid van zaken que tot possível
Claro, no todo posible para un texto, nang bay awe mainta si para nos parlamento según palabración que nos hace, pero el parlamento te informa desde el principio que ben cojo promete después de cojo y después de onderlinge regeling, so in januari or ons werk voor Sint Maarten, que nos in de linea gran acuerdo, también nos vai parlamento duna presentación al parlamento, si van pasando al parlamento para duna e presentación final, y parlamento en su mayoría a expresar con anta sostener esa aquí, y parlamento indica de una gran mayoría de hoop y contento de mira que la autonomía del parlamento está salvaguardada en esa aquí. Pues este es un arreglo entre el gobierno, no. Claro, ora o parlamento toma nota di se na nota di acordo con ele, chiama governo del parlamento e non sta dando conta di perché. Che men è un poco differente. Con un Rijkswet, il parlamento mesterà approbé. Non mester bij, as a matter of fact, ora bij Tweede Kamer worden trattati, il parlamento dove sta in per votare perché non governo. Pues in dat het een rol hoppi mas importante. Zal ik het ook resumeren? Ja, als u dat wilt, graag. Er is een wezenlijk verschil tussen de onderlinge regeling die we nu hebben ondertekend en de Rijkswetten. De Rijkswetten, daar is een actieve rol van de parlementen vereist. Als de Rijkswet wordt behandeld uiteindelijk in de Tweede Kamer, moeten parlementsleden daar ook zijn en kunnen dan zeg maar het woord voeren, niet regeringen. Maar wat we vandaag hebben ondertekend is een onderlinge regeling. Dat is een afspraak tussen de regeringen onderling. En dat kan, dat mag. We hebben die autoriteit om dat te doen, we hebben de ruimte om dat te doen. En ik heb het parlement in Aruba constant op de hoogte gehouden van de ontwikkelingen sinds het begin. In juni 2020 tot nu, zonder misschien 20 of meer vergaderingen geweest in het parlement. We hebben de teksten niet kunnen overhandigen, want dat kan pas na de ondertekening. Dus vandaag zijn de teksten ook naar de parlementen gestuurd. Maar we hebben steeds iedereen op de hoogte gesteld van eerst de CHE en dan de COGO. In juni hebben we ook in Aruba vergaderd. In januari, na de principeakkoorden in Sint Maarten, zijn we naar het parlement geweest. Vorige week weer naar het parlement. Dus ze zijn daarvan op de hoogte. Dank u wel. Ik ga nog naar een aantal online vragen en dan gaan we echt afronden. Even schakelen hoor. Want ik heb hier een vraag van Melissa Stamper. Een onderdeel wat we niet behandeld hebben nog is de onafhankelijke bemiddelaar die opgenomen is in de onderlinge regeling. De vraag is overigens ook voor u, mevrouw Wever. In de onderlinge regeling is het advies van een onafhankelijk bemiddelaar niet bindend. Wat gebeurt er als er ook na advies van een bemiddelaar geen overeenstemming komt? En kunnen regeringen de inhoud van het landspakket wijzigen? Dat was trouwens ook een vraag van mevrouw Albertina van ons país. En die mag dan de heer Pisas beantwoorden, dat laatste. De afspraken volgens het landspakket, als de mensen die kennis of die ervaring hebben met het landspakket, dan kun je zien dat er op 8 verschillende terreinen werkafspraken zijn gemaakt. En dat bepaalde doelen zijn gesteld. En de weg naar die doelen zou eventueel kunnen veranderen, maar niet de doelen op zich, behalve als er iets groots gebeurt. Maar de doelen, het landspakket, daar hebben we afspraken over gemaakt in de onderlinge regeling Aruba dan 13 november 2020. Wat gebeurt er als ook na bemiddeling dat wij niet uitkomen volgens de regeling, dan wordt dit op bestuurlijk niveau getild. En zoals tot nu toe is gegaan, komen we daar wel op de een of andere manier uit. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat het goed komt. Meneer Pisas? Sim, lo qual trata las paquetas con los wijzigen. Para começar, botengo nós estamos aqui 3 luna. Botar cada vez botengo entregar o documento na, ou cada vez 6 luna. Que botar mais espaço para intercambiar com outro. Com só o governo de país é responsável para trazer o ponto na de las paquetas. Ja mesmo uitvoeringsagenda. En toen zei na te worden mandaat TWO en de TWO te doen zijn opinie over het. Men probeer que sei não estava assim, então o que um cambio grande em dia com nós mesmos somos a trazer, então de caso que TWO tá dando opinião, se tem algo que não está inscrito, então esse tem onderlinge regeling, pode também discutir onderling, de caso que secretário de Estado e o ministro-presidente do país, então se eventual não chega, pode vai bemiddelaar, etc, para chegar na acordo. Esse aí também está assim na capa, para o que tem um tique mais melhor, no sentido que o bopo assim traz um tique mais tranquilo, sem stress, vai ser mais fácil. Ja, de minister heeft uitgelegd dat de inbreng van de landen nu groter is wat betreft de uitvoering en dat er meer tijd is om in plaats van
om de 3 maanden, om de 6 maanden worden de documenten ingeleverd. Dat was het zo'n beetje, toch? Ja, Ja. precies. Ik doe nog één laatste online vraag en die is ook gericht aan u, meneer Pisas, van Yves Cooper. Die vraagt: welke garantie is er dat het nu wel gaat lukken? Als we het hebben over vertrouwen en betrouwbaarheid, hoe zit het met, nou ja, wie doet dat? Bom, para começar, talvez não seja acordo de onderlinge regeling, não seja acordo mútuo. Lo qual que tem agora aqui, tá nada mais que já tá bota canal caba, então se Holanda lá toma nota com nós nota trando com a voortvarendheid, para que a reforma na aqui, dado momento nós lo há seguro que nós lo não chega na onderlinge regeling. Tá passou bota canal, nós chega na saque sombra se boak agora aqui mesmo, a reforma na de belasting que nós tem. Je acaba ook dit banaan zo fruta nang economia te kanando hopi mas voortvarend nos poduna parte di financieel beheer ta met kanando bonkemen nang ku ta Holanda de casca tuma nota con nostra trando esse sistema financeiro direita então a base de sei tinto confiança então algo mais importante afspraken door nossa binta cumprir com ele cabalmente, então se apone que nós chegamos a acordo mútuo no momento que bem nossa confia e que é cuidança de meio de comunicação que te kan bom. Dank u wel. De werkwijze die in de onderregeling is bekrachtigd, is een werkwijze die al langere tijd loopt. De minister benadrukt dat indien de Nederland niet had gezien dat de landen daadwerkelijk hun afspraken nakwamen, dat men nooit zo ver zou zijn gekomen om in te stemmen met de onderlinge regeling. Dit is echt de laatste vraag, maar omdat die voor u was, dacht ik van nou, dan ga ik hem toch nog even stellen online van Sharina Henriquez. Die vraagt zich af, gaat het wel lukken om de komende 4 jaar alles voor elkaar te krijgen? Yeah, so we initially, when this proposal came, it was for 6 years. We've been busy for more than 2 years already, so we agreed to continue for the originally agreed upon time. I want to touch back on something that was asked of one of my colleagues, and I think agreements made under duress are not agreements. And I can speak for myself. In December of 2020, when I finally gave in to sign that COHO, because my parliament, of course, opposition members always said, yes, but you signed it. You signed it. But if we go back to the details, we agreed to follow the trajectory to get to a COHO, which included being heard by parliament, which included having the parliament as the highest legislative body of the country taking that decision. And I did not agree. We did not agree as countries with a lot of what was in there and the manner in which it was done. However, at a point where you're not able to sustain your country in the middle of a pandemic, we chose to walk the walk and carry it through the process. And the process brought us to where it was rejected by the parliaments, all 4. And in their IPCO discussions, they said, go back to the table, and that is what we did. And as 3 countries, we banded together, as I said, you know, a bunch of twigs cannot break as easily. And we were able to bring forth a proposal, which with some adjustments from the Netherlands, we now have an agreement. And that is why I believe it can work, because it is input from all 4 countries, hardworking civil servants and technical workers putting it together in the best interest of all the people. So there will be a verantwoordelijkheid for the middelen. There will be hard work being done on both sides. And already with all of the work that has been done over the 2 years, there's a better understanding of the realities of what we face on the ground. So there's not that looking from afar. There is a working together that will make it possible. Nou, dat lijken me mooie woorden om mee af te sluiten. Dank u wel. En dank u wel voor uw aanwezigheid hier in de zaal en natuurlijk ook op de eilanden, op Aruba, op Curaçao en op Sint Maarten. Dank voor uw komst en Theotrobia, tot ziens. Ja, het is overigens mogelijk voor de cameraploegen om nu 1 op 1.